Verstornie met een grote delegatie van de oude Prinsen Zandvoorten. Hier om de prinsen te feliciteren. En dat doen we natuurlijk niet schoonmaken. De Zandvoorters hebben nog een goede bank gehad. Dat geeft een door, dat ben je mee. Ik mocht een beetje lang over de baas. Dus ik kan het zo lang mogelijk hebben. De Zonnenkwarts, Verstornie natuurlijk om de prinsen te feliciteren. Om de verdediging door. Ik begin met de Stadsprins, de kerstfest in Stadsprins, Brian. Allereerst van harte gefeliciteerd namens ons allemaal. We komen in de leegheid, we komen in de spijsje dat het pavel geurig, ja, ik was al hier. Dus we kiezen nog het spijsje van de oude Prinsen Zandvoorten van pavel. Dan ook voor de heer Prins Einde school van 9 dat is nog even gewoon geniet ervan. Het is een show dat wij te tegen allemaal. Doe een kiezerspijsje van Ted. Kwartjavond, 9 februari in de Herenlied, carnavalszaterdag, en de tijd van open naar de kerst niet hebben. Dus nogmaals, klaar is de proficiat, kom gezellig in drinken en dan zijn we volstaan.